bij dit tweede journaal. En zoals we de vorige keer al zijn, het moet alleen nog wat groeien, maar sjojeren. Er komen al knappen in. En ook het Pinksterfestival begint al te groeien. Joet zullen we even waarom in de tijd. We gaan zien bij de vrouw van der Zwaag. En ik ga oude kranten uit 1974 van het Pinksterfeest. En we zullen het houden, de man die het begint hier van alles. Dus van harte welkom in dit journaal. We gaan het houden de geschiedenis van het Pinksterfeest. Dus kom maar even mee. Valk! Nou, goedemiddag vrouwen. Goedemiddag. Je ziet al te plakken. Marta, wat bewoog je hem eigenlijk in de opzet van een dienst ter velde? Wat hij bewoog, ik had er heel lang wel een nagedacht van hoe het al hier ontstaan is en hoe dat kan is. En dat is natuurlijk altijd een aanleiding. En dat we in de tijd, toen hij in de zendingscommissie ziet van het Tjerken, dat er een actie weer kwam over de brug. En daar kwam geld voor, vooral voor zending ver weg. Maar hij zei van maar zending dichtbij is meestal zo belangrijk. En laten we eerlijks een feest op poorten zetten rondom Pinksteren in Vinkleerster. Ja. Nou hier had derde er jongen voor een pad west om dat mijn medewerkers voorhanden te krijgen. En hier behoorlijke dosis overredingskracht. En ik heb me vaak al vragen, hoe kan het nou dat een eenvoudige boer zeg maar toch dit al hier op voorkeur kreeg en zo'n uitzoekingskracht hier. Nou, ik zeg altijd dat is echt een stukje heilige geestwest wat er echt gekregen had. Nou, heel symbolisch voor het Pinksterfeest. En als het aan de Bijbel links, dan is het zoveel profeten die dit gewoon hebben. En ik wil echt dat hij het echt de heilige geest hier. Ja, mooi. Hoe heb je hem dat thuis als band ervaren, dat organiseren van het Pinksterfeest? Dat was altijd een hele drukte. Dat we de telefoongang eindeloos, weer een protte bellen. Ik weet nog wel dat men alle telefoonnummers altijd op het behang schreeuwen. Werd de telefoons die daaromheen staan alle telefoonnummers. Ja. En protte vergaderingen thuis. Dus we staan altijd koffie en thee kleden. Men maakt een protte soep met dikke gehaktbal. En een andere ervaring is ook van... er zijn altijd een protte gasten bij het Pinksterfeest. Die logeren bij ons. Sipke van der Land logeerde bij ons. Ja. Of die gaan dan wel eens naar een oorplak. Jaap Zielstra die slepte bij ons. De mensen ook buiten Nederland. De Afrikaanse mensen hier in een camping in onze tuin. Nou, daar zijn we altijd wel van onder de indruk. Ja, kan ik me voorstellen. Ja, wat een drukte om het door. En Jelsje, wat moest je al hier doen in dit geheel? We moesten een hele prutte doen. Er waren verschillende rollen, maar wie wel een hele mooie in. En dat wie de liturgie voor de Saterjan, die moesten we altijd kleermaatjes hebben. Zowel typen als stencileren. Nou, typen moest als famkes van 13, 14 jaar moest foutloos typen worden. We hadden een herstelprogramma, dus foutloos typen. En dan hadden we een van de eerste stencilmachines. Ja. Die moesten dan maar die inktpatronen om de rol heen gebracht worden. Nou ja, die draaiden oorhoren, duizenden stencils draaien. Ja. En dan rekken de machine er meteen door. En dan markeerde er ook wel eens wat aan, dat kwam er een monteur om 4 Zuid-Landwij. En die kwam dan in een huis en dan vroeg er van, bij waar mag wij zijn, wat is het probleem aan de stencilmachine? Nou, en dan verwies de heid, want die had er geen doel, die verwies hem keurig naar u, dus famkes van 13 jaar. Nou, dan ging je het gezicht en dan moesten we er maar heen. Ja. Ja. Dus je meent echt letterlijk echt een belangrijke rol geheel. Ja. En laten we het steen in de huiskamer, hè? Ja. Alles steen in de kamer. Ja. Alles Ja, dus het drukte Alles behoorlijk. Ja, dat kan ik me voorstellen. Dus dat is wel bijzonder. Ja. En altijd oproem je na het zendingsfeest moest alles weer opremmen worden. We hadden hele prutte ijskostakjes op zich maken. En het veld moest weer scannen aanleveren worden. Ja. Dus er waren altijd taken, heel wisselend. Je meent het smolle erop. Ja, ik het mooi erop. Ja, prachtig. Nou, dit weer alweer het tweede journaal. Dank u wel voor het zien. We gaan zien hoe het best is. En in het andere journaal, je weet zien wat er al hier komt. Nou, hoor door een keer.